Vorige week zondag, begin van de avond. Na een mooie dag was het alweer koud genoeg om gezellig binnen te willen zijn. Ook in de Bijlmer. Rustig thuis, alleen of samen met familie of vrienden. En toen ineens was er de hel op aarde. Stuurloos geworden jumbojet drong neerstartend door de kruising van het flatgebouw. In één grote, intense vuurzee vonden velen direct de dood. Drama's speelden zich af aan de rand van dat inferno. Zij die wilden en konden vluchten. Zij die wilden en niet meer konden vluchten. Zij die samen wilden vluchten, maar dat slechts alleen konden. En die nu nog vertwijfeld terugdenken. Daarna ontzetting en medeleven alom. In ons land en daarbuiten. Nooit in de 10 jaar dat ik minister-president ben, heb ik uit zoveel landen berichten van deelneming ontvangen. Van staats- en regeringshoofden, van collega's en van vele gewone burgers. Vaak heel warm en persoonlijk geformuleerd. En weer is het zondag in Nederland. Vanochtend zijn zeer velen hier in Amsterdam, in de Bijlmer, in heel het land naar de kerk gegaan. Om te bidden, het verdriet te delen. In kerk, moskee of synagoge. Of zomaar thuis, of buiten in stilte een straatje om. Zondag, de dag des Heren. Maar ook bij Allah en Yahweh geldt nu het woord van Psalm 22. Wees dan niet ver van mij, want nabij is de nood en er is geen helper. Mijn God, waarom? Wat een pijloos verdriet. Help ons toch. Help hen die hun dierbaren verloren. Geef kracht, uw nabijheid. Zovelen kwamen van elders in de hoop hier een beter leven te vinden, dat hier op te bouwen. En nu dat radeloos verdriet verloren degenen die hen zo dierbaar waren. Hulp. Hoe lang, hoe vaak, hoeveel, het zal nooit toereikend zijn. We rouwen, het hele land, de vlag een half stok. We rouwen mee en toch het knaagt en bonst in ons. Wat zijn we machteloos. Daarom bidden wij, wees dan niet verre van mij, want nabij is de nood en er is geen helper. Mijn God, wat is dit hart dat men zijn geliefde, zijn duurbare, nu dood, zelfs niet, nog eenmaal mag zien, mag voelen, kan begraven. Mijn God, wat moet ik toch zeggen aan degenen die iemand vermissen, bang vrezen, zonder te weten, zonder het zeker te weten. De neerstartende jumbojet bracht een scherpe scheiding tussen leven en dood. Maar ook het maakte pijnlijk zichtbaar het drama van de vermisten. Ook dat schudde ons wakker. En zo werd ons voorgehouden de spiegel waarin verdriet, eenzaamheid en uitzichtloosheid ons aanblikken. Van de getroffenen kwamen velen, zeer velen van elders naar ons land. Van Suriname, van de Antillen, maar ook uit vele andere landen. Kleurrijk Nederland. Vandaag weten wij ons allen verbonden met de slachtoffers, met hun familieleden, hun vrienden en kennissen. Dat is vandaag zo. Laat het ook morgen zo zijn en overmorgen. Zo is het ongeluk, de ramp, ook een teken aan de wand, opdat wij het verdriet en de zorgen
van onze landgenoten delen, blijven delen. Bij alle verdriet en ellende kan een kleurrijk Nederland alleen dan werkelijk rijk zijn. Laten we zo herdenken de doden. Herdenken die ons ontvielen, opdat de dood en het intense verdriet ook doet leven. Heer, geef onze getroffen landgenoten kracht om te leven. En geef ons allen de kracht verdriet en zorgen te blijven delen, opdat leven het wint van eenzaamheid.